Wij van Kikker TV staan op misschien wel het bekendste plekje in Oostburg, het Ledelplein. Dat zijn naam te danken heeft aan kolonel J.D.U. Ledel, die in 1830 Oostburg heeft beschermd tegen de aanvallen vanuit België. Goeiedag meneer, weet u misschien naar wie dit plein is vernoemd? Naar kolonel Ledel. Geen idee, maar ik kan zo vermoeden naar meneer Ledel. Die staan al jaren op het Ledelplein op de markt, maar weten jullie ook naar wie dit plein is vernoemd? Ik zou het niet weten. Nee. Ik kom ook niet van deze kant. Wel uit Zeeuws-Vlaanderen, maar niet van Noord. Ik heb eerlijk gezegd helemaal geen idee. Ik sta hier al denk een jaar of 10 en ik weet het echt niet. Volgens mij naar de kolonel die Ledel heette. Goeiedag mevrouw, u staat op de markt op het Ledelplein in Oostburg. Hoe lang staat u hier al? Hier sta ik een jaar of 5 nu. En weet u ook naar wie dit plein is vernoemd? Ik heb geen idee. Ik kom niet van Oostburg, dus ik heb geen idee. Het was een kolonel uit 1830, die heeft Nederland beschermd tegen de aanvallen vanuit België. Oké, dat is vriendelijk van hem dan. Goed gedaan. Goeiedag mevrouw en meneer, we zijn op zoek naar mensen die nog de betekenis weten van het Ledelplein. Weet u dat misschien? Nee, ik zou het echt niet weten. Ik kom van België en nee, we komen gewoon een keer naar de markt vandaag. Nee. Nog niks van gehoord, alleen nog nooit van gehoord, ik zal het zo zeggen. Ja, dat is vernoemd naar Ledel. Dat was een of andere militair die vroeger dus Oostburg beschermd heeft. Now I'll enter